Oh, je hoort mij wel. Oh. Die kloot daar ook de spijkers nu. Oh. Ja, ik heb er nog 36. Dat is te weinig. Om te behalen. Maar ja. Maakt niet uit. O jee, klein is wakker. Alsjeblieft doorslapen. Ja, ik had alweer een paar tenten gevonden, Pik. Nee, gewoon onderweg. Straks op de fiets, alleen ik kon ze allemaal niet meenemen. Weer allemaal van die Pipo de Clown tenten, weet je wel, van die shakers tenten. Ja, die grote, van ja, is maar 150 plekken, maar toch. Ja, en die andere grote bij de military, die kunnen we ook niet meenemen. Die was 500 sloten, die konden we niet inpakken. Ja, die was al opgezet, maar overal waar we rijden, zien we elke keer opgezette tenten staan. Ik weet het niet. Ja, als het goed is op Pineville hebben ze het wel opgelost. Dus ja, je zou dus het ook gewoon op moeten lossen. Alleen ja, ze zijn niet zo snel hier op Noordbound of zo. Nee. Hey. Hey, die crash. Ja, als ik eruit loop, naar rechts volgens mij. Even kijken. Ja, naar rechts. Ik ga even het dak op kijken of ik wat kan zien. Nee, die is sowieso op het vliegveld. Maar er wordt wel wat deze basis. Hij is echt dik, ja. Niet normaal, hè? Twee hoog. Ja, misschien nog wel hoger. Op het dak kan ik sowieso nog 2 keer op elkaar bouwen, denk ik. Kijk trouwens wel even kijken, waar hebben die dingen neergelegd? Volgens mij in de Jeep. Ja, de fence kit. Even mee naar boven nemen. Ik denk dat ik daar zelfs nog een dubbele wand kan bouwen. Maar wat ik ook kan doen, of wat we ook kunnen doen, is ja kerel, hier kan ik nog hoger bouwen, kijk. Ho is. Ho. Ja. Ja.
Nee, we kunnen gewoon nog een watchtower boven bouwen, zeg maar. Boven op het dak. Kijk, 3 hoog, tot naar boven. Nee joh. Hij is gek. Ben je dood? Oh. Hij heeft de auto zeker. Heb je de auto ergens anders staan? Nee. Ik weet niet, ga kijken. Ja, we kunnen zien wie er online is. Ja, of dingen online is, hoe heet die? Sandwich of zo. Nee. Ja, die Nebushka is online. Schiet hij jou dood? Oh, hij schiet jou dood. Ja, dit is ook dingen, hoe heet die nou? Eh, hoe heet hij nou? Sandwich is ook aan het spelen. Ja. Ja, ja, maakt niet uit. Dat kan gebeuren. Ja, maar wie is het? Natuurlijk zegt hij nee. Ja, ik ga het hem ook niet vragen. Weet je wat het is? We gaan gewoon binnenkort bij hem langs, want ik weet waar hij zit. Op zijn oude plek weer. En als die auto er staat, schiet hij hem dood. Jawel, die heb je allebei. Ik heb jouw spark... Oh nee, die liggen in het lichaam natuurlijk. Kutzooi. Ja. Weet je waar ik bang voor ben? Die Nebushka, die speelt natuurlijk ook.
En die weet onze wachtwoord van deze basis. Want dat is hetzelfde als die andere natuurlijk. Ja, maar dat kan niet, want ik heb hem gemaakt met een... hoe noem je dat? Ja. Oh, nice. Ah, dat is een enkele trouwens. Dat valt best wel mee. Maar toch? Kan je niet meenemen. Maar je kan hem niet in je tas doen. Nee, maar weet je wat je doet, Pik? Ga naar een gebouw toe en zet hem op. En dan onthoud waar die staat. En dan gaan we hem later ophalen. Ja, het enige wat we moeten doen is volgende keer dan een tang meenemen. Dat we hem kunnen dismantelen. Ik zeg je heel eerlijk, ik denk dat dit de admin is geweest. Weet je waarom? Omdat wij maar 4 auto's mogen hebben. Ik denk het hoor, heel eerlijk. Hij spant gewoon naar jou toe. Bam, schiet jou dood. Ja, ik ben blij dat hij die auto heeft gepakt en niet die andere weer. Oh nee, trouwens, dat was een goede auto voor de rest, toch? Sarka was dat. Nee, jongen. Even kijken, wie is daar? John Shaft. Maar is die online? Ik ga heel even kijken. Nee, hij is niet online. Hij is in slaapmodus. Ja. Nou, maakt niet uit, joh. Maakt niet uit. Ja, maar we hebben hier nog meer wapens. Maar je rende weg. Maar... Ja, je hoort... Ja, ik kon jou nog wel hard wegrennen net. Ja. Die had gehoord waar je heen rende of zo. Oh, je had zombies achter je aan. Ah, ja. Dat is ellende. Nou, het is wat het is. Nou, weet je al waar je bent? Hoe ziet het eruit? Een hele grote stad? Ja, je zit in dingen, ja. Sowieso. Tjernogorsk of zo?
€100. Ik zit hier helemaal onder de muffen, jongen. Daar word je helemaal vervelend van. God, dat is op, joh. Ja. Ik helaas wel. Echt ellende is dat, joh. Ja, ik eet best wel veel ui, hoor. Rauw? Nee, nee, dat vind ik niet lekker. Ja, trouwens wel. Nee, dat... nee, dat... dat begin ik niet aan. Ja. Ja, in zijn inventory, hè? Dat had ik ook laat. Ja, dat moet je sowieso niet doen, nee. Dit kan ook gewoon iemand zijn die gewoon eventjes voor de lol even een dagje hier speelt. Ja. Ja. Ja, dat is weet je op dezelfde plek waar ik zat. Ja. Ja, midden op de weg. Ja, zeker. Nee, dat is Tjernogorsk ben je. Ja. In die hippacks, daar zitten mappen in. Vaak. Ja. Ja. Ja, ik doe mijn eigen elke keer hier vermoorden en dan start ik weer bij de kust. Helemaal opnieuw en dan ga ik weer door, toch? Ja. Ja, dat is gewoon pure pech. Ja, oh, ik ook hoor. Toen, weet je nog die keer dat ik zei, oh, kutzooi, alles kwijt. Toen was ik er echt ziek van, echt ziek van. Ja, maar dat is het. En dan ben je in één keer alles kwijt. Ja. Nou, die andere auto die zet ik ook maar eventjes achter slot en grendel.
Ja. Ja. Ja, we hebben gelukkig genoeg auto's, Pik, dus ik maak me niet druk. Kijk, we hebben nu vier auto's nu, alleen eentje missen we 2 wielen. Dus dat is wel jammer. Ja, 2 keer een Olga hebben we. Alleen dat is het, als we nu een Olga wrecken, kapot rijden, dan moeten we gelijk 2 wielen eraf trekken, weet je wel. Dan hebben we weer die andere auto. Dus eigenlijk hebben we maar 3 auto's. En eentje is opslag. Ja joh, dat is gewoon hartstikke veel opslag lekker hier laten staan, toch? Ja. Ja. Echt? Oh. De zombies die spannen hier heel vaak in huisjes, in kamers, al dat soort dingen. Ik heb mijn spullen even achter in de Land Rover gelegd. De weapons en de helm en de spulletjes. Die doe ik later weer om. Maar ik ben bang als ik dat niet doe, dat hij een keertje zegt van ja, nou heeft het te lang geduurd, weet je wel. Dat hij alles leeggooit. Nee, ja, alleen ik heb nou de meest slechte account van allemaal. Dat die andere ja, vastzitten. Of ik moet alles daar droppen. En dan mijn eigen vermoorden. En dan teruggaan en dan weer alles. Oh nee, dat kan niet. Ik ken nog mijn spullen niet. Ja, dan moet ik al dat eten eruit gooien en al mijn spullen in die tent leggen. Ja. Ja, wat een rotzak, hé. Ik zeg je eerlijk, dit is gewoon sandwich, man. Ik weet het niet zeker, maar... Ja, sandwich is ook echt online. Hij zit gewoon op zijn oude plek, weet je nog, bij Olsja in de buurt. Ja. Nee, dat is bij Berocino in de buurt.
Maar die gast die gaat voor wel langs. Maar ja, dat weet ik toch niet. Hij is in ieder geval wel aan het spelen, maar... Nee, ik kon ook niks vinden. Net of ze moeilijker zijn geworden. Dan zijn we in ieder geval net op tijd. Want we hebben, meestal hebben we al gebouwd. Het enige wat wij hebben is opslag nodig. Zoveel mogelijk opslag. Ja. Hoe laat is het? Oh, 12:30 alweer. Ja, en ik was daar net. Toen ik begon met spelen. Want ik had me gisteren doodgemaakt. Ik denk, dan start ik bij de kust. En dan ga ik weer terug. Had ik alle onderdelen voor een auto gevonden, behalve een accu nog niet. Dus ik had ik een fiets gevonden, ben ik overal langs gefietst om een auto te gaan zoeken. Maar ook gisteren waar hij mee heen spande voor die Defender. Kerel, dat zit helemaal in de meest verre uithoeken. Op plekken waar je eigenlijk bijna niet komt. Daar staan die gekke auto's allemaal. Ja, ja, want hij brengt mij gewoon naar de plek waar die auto gespald is, zeg maar. Ik had een keertje opgezocht in ChatGPT ook, van waar die auto's allemaal spannen. Die spannen allemaal eigenlijk in de buurt van steden, zeg maar vaak gewoon in de bossen. Eromheen en zo, weet je wel. Daar moet je vaak gaan zoeken. En die standaardauto's, die spannen wel vaak op de normale spanplek. Ja, dat was ik straks ook. Grappig. Ja, juist daar ben ik geweest bij al die, hoe noem je dat? Die garageboxen en zo. Ja. Ja. Oh, de kleine is wakker. Ik ga uitloggen. Dat zo. Hij zit eruit. Ja, arme jong. Nou. Oh, ik word helemaal lek gestoken hier ook door die muggen. Nou, rustig aan, pik. Ik spreek jou morgen wel weer. Jojo, slaap lekker. Jojo.